Op het podium, in zijn eigen café De Groene Weide op Skielge, had Hessel van der Kooi en Schotting al meer dan 12.000 keer optreden. Al meer dan 20 jaar dochter dat nou together met zijn dochter Tess. Met al die optredens hebben ze duizenden fans om haar boen. Hessel speelde al eerder Ahoy in Rotterdam en het Ziggo Dome in Amsterdam vol. In maart stiert Hessel weer in Ahoy. Het zal zijn laatste grote optreden onder de verste wal wezen. Heel simpel, omdat ik punt 1 op een leeftijd kom dat je daar denk ik mee moet stoppen. En omdat ik ook merk aan Ziggo Dome en nu ook weer Ahoy dat ik meer dan 1,5 jaar alleen maar de focus heb op die concerten. En dat is, ik kom verder, kan ik me ook niet meer concentreren op andere projecten. Met grote concerten, ja, dat zit gewoon constant in je onderbewustzijn tegen je te praten van je moet dit nog, je moet dat nog, je moet dit. Heb je daar aan gedacht, heb je hier aan gedacht, heb je zus. Ja, dan word je, op een gegeven moment, dan is dat klaar. 30 jaar na dato, Ahoy, cirkel is rond. Tess heeft meer muzikale vrienden, daar kan het ook mee. Dus wie het voor Tess wel een boodschap met impact, want de baanmatigheid is intens. Hoewel ze alle verantwoordelijkheden van het café al oornomen had, deelden ze alles met elkaar. Ze staan alle dagen together op het podium. Ineens hadden we elkaar volgens mij op een dinsdagochtend op een druilige dag aan de telefoon. En toen was het in één keer boem, oh ja, en niet om het een of ander, maar dit is wel echt de allerlaatste grote show. Ja, ik schrok daar wel van, maar dat komt ook omdat ik weet dat als hij zegt het is klaar hierna met die grote toestanden, ja, dan weet ik ook gewoon dat het ook echt niet meer gaat gebeuren. Dus ik vond dat wel heftig en ik was daar in alle eerlijkheid ook best wel even heel erg, wat ik van mezelf ook niet had verwacht, want weet je, het zat er ook wel een klein beetje aan te komen misschien. Maar ik moest wel even, ben naar mijn moeder gegaan en even... Dus zit er voor Tess ook een positieve kant aan het nijs. Het biedt voor mij ook weer Kansen. Mogelijkheden. Ja. En daar ben ik hartstikke enthousiast over. Kijk, en dat wil niet zeggen dat ik over 4 jaar zoiets groots in mijn eentje ga proberen. Want dat zou natuurlijk nergens op slaan. Maar wat voor mij... Niet. Nee. Je weet het niet. Nee, maar laat me nou even uitpraten. Waar het om draait is dat het, wat ik nu heel spannend vind, is dat ik ga ontdekken wat ik alleen waard ben. Eigenlijk komt het daarop neer. Om te kijken welke mensen van die hele grote groep die we nu met z'n tweeën hebben, blijven er dan nog over. Dat weten we niet, hè? Maar de Hessel en Tess-fans binnen trouw. Boppen dat stiert Hessel de komende jaren gewoon nog jonkers zijn dochter op het podium in De Groene Weide. Come on, stairs, don't stress you, look around and keep silent.